Meer dan 20 cheerleading teams uit heel Nederland kwamen uit naar het Heerenveen voor de eerste voorronde van het Nederlands kampioenschap cheerleading en cheerdance. Je gaat met pompoenen en je gaat wel optreden en zo. En je gaat torens maken. En dat is juist heel erg leuk. In Friesland is de sport nog net zo populair als in Amerika. Toch timmeren de Frisian Cheerstars aardig onderwaai. Vorig jaar waren de cheerleaders uit Drachtse Compagnie nog Nederlands kampioen. Ja, het is gewoon heel enthousiast. Je maakt mensen vrolijk en je kan mensen opbeuren. En dat is ook de bedoeling van de cheerleading. Natuurlijk bij andere sporten. Maar ook om het zelf te doen met dat stunten, dat vinden wij het leukst.